Zo begon in 1964 de film die toen over de Boekel gemaakt was. Het ging over ondernemers, straten, locaties, verenigingen, mensen en het leven. Inmiddels zijn we 60 jaar weer en kijken terug op Boekel wie het was. Wat we natuurlijk ook hebben gezien, dat toen we weer kwamen wonen, hoeveel zaken we er nog hadden. Dat je had 3 kruideniers zitten en je had 2 kledingzaken zitten. En je had een slager zitten en dachten we, ja, op zo'n kleine gemeenschap verwacht je dat natuurlijk niet. Maar ja, langzamerhand zag je ze ook allemaal weggaan. Kleierzaak, maar dan kost volgens mij ook vloerbedekking kopen en zo gaat. Milieu. En in de slechte had ze in de tijd, Champ, tegenover de kerk. En hier op de bovenboekel had ze nog de Vivo. Mijn vader, zijn opa, had op de Boekel een bakkerij. En wie de vader, dus mijn opa, stierf, toen is mijn vader met zijn gezin naar de Boekel moeten komen. Want er wordt nemen ze anders die bakkerij overkosten. Ja, ik ken me nog herinneren vroeger. We gingen voor zelf die kabinet. Gingen we door een paar dagen voor het weekend gingen we door proeven of ze gaan brengen of keersen ingemaakt. En die werden dan op de fly genomen en s'avonds konden ze die fly opgenomen. Heel veel mensen brachten zelf de spies. Ja? En sommigen die heel zuinig moesten zijn, denk ik, die brachten ook nog de deeg. Ja, dat verdiende voor geen rode cent aan natuurlijk. Moet ik ook nog vertellen, er was ook nog een Zweden op de Boekel. En die verkochten ook ijzerwaren, zelfs fietsen. Bij ronkers. Dat is smerie. In de woonkamer net, was een smerie. En links van de voordeur was een klein winkeltje. Dat kost potten en pannen en zelfs fietsen kosten geloof ik kopen. En de schoesterde zo hier aan de andere kant in het kraaiennes. Ja, precies. Toen ik jong was en leek zo, dan werd ik niet kunnen. Ik reed hard op de fiets gebonden en moest een beetje meer afgeven. En door zo gingen ze terughalen. Alle voorzieningen zijn weg, hè, ongeveer. Maar was café nog. En ja, een paar verenigingen rijden nog. Rieterweg, die hoezen, dat kan ik me nog herinneren. De Kramelstraat werden die toen gedoopt. Daar wisten ze zo'n lange naam voor. Dat er allemaal toch de jonge gezinnen introchten of zoiets. Dat het daar met te maken had. En veel kinderen komen daar. De heikamp maakte een bocht naar links vroeger. En dat was heikamp tot aan het kapelke, dacht ik daar. Heikamp. Maar in ja, de plaats 50, 60 jaar is die heikamp doorgetrokken naar de Rieterweg. En daar had ze, op de Rieterweg had ze na de oorlog zijn er 3 noodwoningen gebouwd, zo'n kleine huisjes. En er moest toen 1 verwijken, 1 is ervan afgebroken. En daar ging dat dus langs Munnings, dat huis. Daar kwam die op de Rieterweg. Hier wordt toen, als Hoesleed bijvoorbeeld, hè, dat door een sperringsveld. En nog een stukje verderop sting een Miemertjesstruik. Dat is wat ik me herinner. Maar toen wordt de heikant nog niet geasfalteerd. Begin jaren 70, toen waren de Alvenstraat en Amstelstraat net gebouwd en de weg klaar.
Toen hebben ze door een paar jaar hebben ze door een circuit aangelegd en hebben ze door kartraces gehouden op de weg. Dat was ook wel een belevenis. Pas in 1948 hebben de Boekelse straten de namen gekregen. En daarvoor was het van ja, alles wat aan post in de Boekel toe moest, dat werd betiteld als Boekel met een nummer. Hè. Mijn eigen woning werd afgekort naar B65. Dat was dus gewoon de woning en de postbode die wist wel waar de brief naartoe moest. Echter in 1948 heeft dus de gemeenteraad van Zwamen besloten om alle Boekelse straten straatnamen te geven. En nu is het van dat elke straatnaam op een pulkje komt te staan en toen werd het gewoon tegen een gevel aangemonteerd. En zo ook mijn einderswoning, daar hong dus een bordje tegenaan. Echter de man van de gemeente wat die bordjes ophong, die heeft die verkeerd om opgehangen. Want dit is dus eigenlijk, beneden Boekel, ze ligt net gelegen als aan de andere kant de straat. Dus dit is eigenlijk beneden Boekel en dat is boven Boekel. Echter, daar hong ze andersom op. En op een gegeven moment was het van ja, die hangen verkeerd om, maar laat ze maar hangen, dan is het zo. En zodoende is dit dus nu de boven Boekel en dat de beneden Boekel, ja. Zeg, ik ga een rondje met Boekel, dan geeft ze dus boven Boekel en tot beneden Boekel gaat de Hofweg. Precies 1 kilometer lang. En dan had ze de hele Boekel gehad. Nou, we zijn met de straat zijn ze wel even kijken, in 1976 gestart met de eerste keer om deel te nemen aan de optocht. En dat was toen met dat we eigenlijk met de school, die zocht nog steeds, moesten eigenlijk nog meer leerlingen hebben. En toen hebben wij dus een onderwerp gemaakt van dat er toch eigenlijk wat meer kwekketerinnetjes zouden moeten komen. En toen zijn we min of meer langzamerhand in de carnavalsfeer gerold. In die jaren was dat een hele hechte gemeenschap. Ja, we hebben 4 jaar met de straat deelgenomen aan de optocht. En toen waren de onderwerpen op. Dus. Het schoonste plekje op de Boekel. Flinke broek. Daar ben ik geboren en ja, dus daar loop ik nog altijd met een groot gevoel. Tijdens de coronatijd ook heel duidelijk gemerkt dat je niet veel kon ondernemen. En we hebben toen konden al veel plekjes op de Boekel en de bossen. En toen hebben we nog meer paden ontdekt, omdat we eigenlijk iedere dag dan daar te leggen wilden rondlopen. En dat is eigenlijk voor ons het mooiste plekje. Zeker vanaf corona, waar weinig mogelijk was, heb ik herontdekt om gewoon in het buitengebied te gaan wandelen. En ik denk van wie schoon is het die toch? Overal is het schoon. Het mooiste plekje op de Boekel, dat is toch wel het kapelke. Want daar hebben we voor heel veel gespeeld, rondje het kapelke. Daar kosten potstampen bijvoorbeeld, drafbal spelen. Ja. De natuur, het dorpje en de bossen. Dat denk ik het eerste. Het schoonste plekje van de Boekel. Dan kom ik toch bij het kapelke. Dat is zo karakteristiek. Het staat op zulke karakteristieke plek. Samen met de 3, ik geloof dat het lindenbomen zijn. Het schoonste plek is hier de voetbalclub. Ik heb wel eens gezegd, als ik later sterf, dan moeten ze me maar verbranden. En dan kan ik altijd de as hier laten uitstrooien op een voetbalterrein. Zeg, misschien krijg je dan nog wel een puntje trekken. Maar die hele straat leefde wel ook. Dus, en zo wie dat vroeger ging. Jullie zitten op een stoel voor de gevel en de jeugd verzamelde zich de oude rondom en werd er verteld. En, of bij de bakker op de stoep, of bij cabaret voor de deur, of ook in de winkel, bakkerie. Hè. Verspeelde altijd heel veel poeten, dat weet ik wel. Ja.
En ik moet nog even denken aan dat ze in het doolhof, ja, daar was het ook altijd wel schoon toeven, maar als ze dan een keer in de berg was terechtgekomen en na het toes kwam, kreeg ze daar weer om die lommelen, ja. Maar achteraf, het hoorde er allemaal bij, ja. Met slecht weer in de schuur en we gaan weer naar een doolhof. Daar zaten we een van die 2 plekken over. Het was buiten de deur, maar dat had ook zijn voordelen. Ik was bij wijze van spreken de hele dag met die blote kontje rondlopen en dat had vernemens last, het zoognemens, dat was heerlijk wonen door. En zeker dat huis, dat was flink het grond bij en aan de achterkant ook een stukje van de bos hoorde erbij. Ja, dat is allemaal moerasachtige grond, want die beek die wat een bergstruitje onder de weg doorloopt, die ontspringt in dat gebied door. Dus dat is allemaal moerasachtige grond en ik weet van vroeger, die beek, mijn opa had er een schoon brugje over gemaakt, maar ik was een stoere jongen van een jaar of 6, 7. Ik kon wel over de beek springen, ik had dat niet nodig. Hij sprong er dus paaf midden in. En toen hebben ze me met 2 man op de kant moeten trekken en die stevelen wat ik toen aan het, die zullen er nog wel ergens in de modder zitten. We gingen ook met de kinderduk naar het Spik, naar de kasteelboerderij. Als er ijs lag, dan gingen we daar slidderen met de kinderen en dan kregen we chocomel van Els. Ja, dat wordt vroeger eidruk. Ja, dat wordt stinkdruk. Ja, eidruk. Oh leuk. Ja, dat verheugde we allemaal op. Ja, dat was ja, hier rondom, hè. Dus dat was zo. Maar ook iedereen wordt daar, hè. Iedereen daar, dus niet alleen de schooljeugd, maar ook later, ja, dat maar zeggen. Ja, heel hard was natuurlijk sensatie, als dat open ging, hè. Dat was echt sensatie. Daar gingen we direct her, als dat open was, dan deed ze alles weer, hè. Gewoon een kilometer rond en dan je. Ik kan me ervan herinneren dat er toen hier nog geen school was, ook geen kleuterschool. En die kleuterschool, die wordt dus een noordkleuterschool in het Hoornershoek van Slabbers in Riet. Daar ben ik mijn carrière begonnen, laat ik maar zeggen, ja. Ik heb dat zelf niet metgemaakt, maar wel uit verhalen van juffrouw Siebe. Die heeft dat zelf bedacht, heel leuk. Die had toen de handjes van de kinderen in een steenfabriek laten afdrukken. Dus dat consooltje, dat zijn allemaal de handafdrukken van de kinderen die toen op school zaten. En Sander Bekkers, dat is het beeldje. En hij is dat geworden door een of andere quiz, of hij heeft dat gewonnen. Of die elders hebben dat gewonnen. Ik denk het wel. Die hebben de naam van Krielkamp bedacht. Tenminste, ik denk dat dat het was. In de tijd loog het voetbalveld andersom, hè. Toen loog de goal pal voor dat huis. En dat is pas ergens in de jaren 60 is dat omgedraaid. En ik weet nog, toen moesten ze bij ons thuis moesten ze altijd van die grote rekken met kippengas voor, die moesten ze toen voor de ramen zitten. Maar ja, die schoten niet allemaal in gewoon. Die wat er neer ging en dan belandde die op het huis of op het dak of tegen de route na of zo gaat. Toen werden van die sheik van Joep, was toen een café. En van dood, onder de rust werden door de thee gebracht. Dat kan ik me nog herinneren. En daar kosten ze zich er nog ook even een beetje fatsoeneren, gaat wassen en zo gaat. Maar toen hadden ze nog graag een kleedlokalen. En die zijn pas gekomen in de jaren 60, wie het veld omgedraaid is. En toen is ook pas het oefenveld aangelegd, het trainingsveld. Daar is ook een huis tegenover het kapelke, dat wordt nu de Frietkram. Dus daar is een heel groot aardhuis en dat is vroeger ook een café geweest. En die café, daar stoot weduwe Sanders in. En die worden van Pool. Kamizool, weet ze wel. Van Pool zachte zijn, kamizool. En het was een zuster daarvan. Dus die heeft erin gezet en dat huis is in 1955 afgebroken. Grootvader heeft het gekocht en verder afgebouwd. En uiteindelijk in de familie gebleven. Ik ben van de 7e generatie die daar gewoond hebben. En uiteindelijk is het dan in 1999 afgebroken en zijn een 4-tal nieuwe woningen door terecht gekomen.
In 1991 is hier in de straat een nieuw riool gekomen. En daarvoor waren ze dus van dat op verschillende plaatsen leefde dus een buis van voor van de weg achter naar de berg toe. En werd de berg als open riool betiteld. Betaal ze rioolbelasting. Terwijl ja, ze zegt van we hebben toch geen rioolaansluiting, het gaat toch gewoon de berg in. Ja, de berg was een open riool, ja. En dat is, daarna is dat natuurlijk veranderd en ja, vanaf 1977 is er een gemaal op de hoogte aangelegd en vandaag werd het dan naar de waterzuivering in Leeuwen gepompt. En in 1991 is dus hier een buffer aangelegd, een buis van, ja, dat is bijna recht op de loop, 1,80 meter diameter. Die startbuien moeten ze het overtollige regenwater daar eerst in lopen en dat daarna dus de pomp de tijd heeft om het weg te pompen naar Leeuwen toe. Ja, het gemeenschapshuis is in 64 geopend. En dat is, toen werd er een tienerclub opgericht. Ik was 14 jaar, ik weet het nog wie de dag van vandaag. En nou, iedere zondag was hij het gaat te doen voor de jeugd. We hadden hier in de jukebox staan en dan hadden je ook dansavondje en met orkesten en zoiets. Er werd gedanst en de meest gedanst en spellen natuurlijk en van alles. En dan werden het januari en dan begon ze te kriebelen, want we willen carnaval vieren in het gemeenschapshuis. En ja, na lang zaneke stemde bestuur Koenen daarmee in dat er carnaval kwam op Boekel. En we hadden met 6 vrouwen dat heel plan al klaar. Dat was Annie Hendricks, Annie van Joep zachte van Vreuger, ik Corrie Schreurs, Els Bontje van der Raa, Rini Cox en Toos Thomassen en Marlie Hendricks ook. We met bestuur naar de stad her en verkochte stof voor de rukjes te maken en er moest een prins gekozen worden bij de jeugd en dat werd over gestemd. Dus uiteindelijk werd Fred Bontje dat. Er werd de eerste jeugdprins van de Kuulcupjes. Nou, Fred werd prins Fred de eerste en dat waren 55 dan. De club werd in 1983 opgeheven. Toen hebben de prinsen van Boekel dat opgepakt en die zijn daarmee verder gegaan. En bestuur Koenen, die bekommerde zich om de jeugd, ja. Dat deed toch, die ging met de meisjes op kamp en die zorgde voor de tienerclub met en dat allemaal. En de carnaval kwam door hem ook op van de grondjaar voor de jeugd. Dus de harmonie die is ook in 56 begonnen. Dat weet ik niet precies wie door het eerste, het wordt in ieder geval ook Van Deur, die op de Benedenboekel woonde. En dan mijn vader. Ze hebben wel toen gedacht, we moeten er nog eens bij vragen. En toen hebben ze Schaammeuvels hebben ze gevraagd of die er ook in mee wou doen. Maar die moesten ook een ruimte hebben waar ze kosten oefenen. Hè? En die repeteerden in de bakkerie van Cabolet, Sonjes. We hadden daar gerepeteerd. Want wij woonden er op de Boekel onder andere Alfons van Acht. En dat was een gerenommeerde dirigent. Dat had de harmonie van Thor ook. Hè? De jeugdopleiding is toen begonnen en als je dan toch een naam mocht nemen die er een hele belangrijke, hele grote rol in heeft gespeeld, is het Corrie Hendricks geweest. Die heeft op een gegeven moment de hele, samen met het bestuur, ja want alleen kent ze niks, samen met het bestuur hebben ze die jeugdopleiding opgetuigd en ja, daar hebben ze nu nog steeds de vruchten van. Heel vroeger was het zo, als ze niet bij de voetballers ging, dan ging ze bij de harmonie.
waren eigenlijk de enige twee. Later dan kreeg ze ook wel eens kans om bij de handboog te komen en dat. Hè. Maar zo gauw als ze een relatie kregen met een voetballer, dan werd het moeilijk. Hè. Dus dat is goed. In 1927 was het Willem Doeze. Die zei van ik lees hier een verhaal van de Battenvier, dat moet een goede shuttle zijn. Met een piel die er zelf heeft afgeschoten. In de tweede achteraan te schieten en in de lucht te doorklieven. En die hoort Soranus. Zal voor de vereniging niet Soranus noemen. En eigenlijk is zo de vereniging Soranus genoemd geworden. Wie de oprichtingsvergadering was, deed Doeze Willem zich de beste kleren aan. En Doeze Willem was vrijgezel, waarop zijn mam tegen hem zei van en jong, ga je op een meisje uit, ga je dansen? Nee mam, zei we gaan een handbalvereniging oprichten. Maar jong, een handbalvereniging, wist er niet het groot voor om met piel en boog te schieten? Ik denk dat het grote succes gewoon in zit van omdat het uit zo'n klein gemeenschap komt. En dus dat iedereen met één optrok en dus heel veel met één deed en iedereen voor heel veel één overheid en die samen sterk maken ze. Ja, als we uit gingen schieten, dan gingen we met een ganse bus, dan gingen we met bijna 40 man gingen we dus naar een wedstrijd toe. Ook in de handbalsport is het van als 3 keer achtereen, 3 keer achtereen koning was, dan was dus keizer. Het eerste jaar dat ik aan koning schieten met die was in 1977. Toen werden Hard Deals keizer. Die werden 3 keer achtereen koning. En ja, hij was in 1976 Nederlands kampioen geworden. Dus ja, hij was een van de beste die als vereniging gekend heeft. En toen had het uiteindelijk bijna 40 jaar geduurd voordat we een nieuwe keizer kregen in de persoon van Frank Fennings. Die dan 3 jaar keizer is geweest en daarna is onze kastelein Ben Hendricks keizer geworden. Dus toen ging het in één keer heel snel. Ja. En ik vroeg aan hem of er hier een oude vereniging was. Toen haalde hij ze eigenlijk zijn wenkbrauwen op. Toen zegt hij van, aan mijn lijf als het ware geen Polonaise, want dat hoeft voor mij helemaal niet. Ik zei, ja, maar we hebben toch op de Donderberg daar goede ervaring mee gehad. Nee, dat hoeft helemaal niet. En een jaar later staat Meuver senior bij ons voor de deur. En toen hij vroeg of hij een praatje kon komen maken. Ik zei, ja, kom binnen, gezellig. En tot mijn verbazing begon hij over de oude vereniging te praten. Ik zeg, ja, een oude vereniging. Ja, ik heb van het bestuur opdracht gekregen om te zorgen dat er een oude vereniging komt. Wel helemaal tegen mijn zin in, maar ja, het bestuur zegt het, dus ik doe dat. En wilt u mij daarbij helpen? En toen hebben we samen geprobeerd de basis te leggen voor een oude vereniging. Het leuke was toen we hier kwamen in 1973, stond er nog een houten keet waar de jongens zich moesten wassen. Met koud water aan een zinken grote lange bak. Maar op een zeker moment kregen wij een telefoontje van Pieter Vincent, die werkte toen bij de gemeente Zwalmen hier nog. Dus via de gemeente Zwalmen destijds heb ik ook nog eens stem in gehad in hier het houten gebouw te gaan verwijderen en Charlies te bouwen. Als wij zouden zorgen dat die keet binnen 14 dagen was afgebroken, dan zouden ze kunnen beginnen voor dat werkgelegenheidsproject. Ja, dan zit je wel als bestuur met je handen in het haar. Maar het duurde niet gek lang of dat wij een aantal duivenmelkers bij ons op de stoep hadden staan. Die zeiden, goh, is wat voor ons, wij willen dat graag voor jullie afbreken. En dan zorgen we wel dat het binnen 14 dagen dat het weg is. Maar mogen wij dan het hout hebben en alles wat eruit komt? Nou, wij sprongen natuurlijk een gat in de lucht van dat ze dat wilden doen. En inderdaad, binnen 14 dagen was het weg. De shotterie die had je ieder jaar hun mini-OBLS. Geweldige successen. Daar zijn er voor als Soranus en als Harmony zijn er voor heel tox jaloers op is. Hoe dat zo'n klein clubje, ja, ieder jaar zo'n shottersfeest kost organiseren. Ja, hoe uiteindelijk ook veel geld is gegenereerd, maar hoe ook de ganse boeken die betrokken worden. En dat was een compleet weekend feest, meestal met over kine. Met s'avonds hadden we meestal een shutterstreffen met het verenigingen hier uit de buurt. De verenigingen van Boekoel, ja, en of dat nu een echte vereniging wordt, of dat wordt een gezelligheidsvereniging, of dat wordt een kaartclub, of dat, ja, die werden uitgenodigd of die kregen de mogelijkheid om 1 keer per jaar
onder de buks te gaan staan en dan kijken of we de bulken zo gaaf kregen. Maar de sfeer die er wordt, werd een groot glas bier gedronken en uiteindelijk ging het dan wel om het resultaat. Maar het ging veel meer op de wijze waarop het resultaat behoord werd. Dat er gelachen werd en dat er de hele zaak toch goed kost te relativeren. Ze doen ook druk met mensen over wie het vroeger was. Dan werd dat toch door heel veel mensen als een van de schoonste dingen wat door een vereniging georganiseerd is genoemd. Ondertussen wordt Piet Moossen voorzitter geworden van de Harmonie. En de Harmonie had ook geld nodig. Toen hebben we gezegd, dat kunnen we samen doen. Dan is een onderdeel van de eerste oktoberfeesten de landenwedstrijd Nederland-België. En daarna even de activiteit met, toen nog met een discjockey en met een fruitshoppen met geblaaskapellen enzovoort. En daaruit zijn de jaarlijkse oktoberfeesten ontstaan. Toen is die oktoberfeesten. En niet alleen die bands wat die allemaal opgetrooien, van Pussycat tot Golden Earring, Rowan Hezen, maar ook die hebben ook leuke spellen georganiseerd enzovoort. Ik kan me nog herinneren, ooit in de avond we zitten te erpelschellen. We hebben het meeste in korte tijd de meeste erpelen kon schellen. En zo gaat het allemaal. Het erpelschel was een onderdeel van een zeskamp en dat was een vast onderdeel van de zeskamp, want de dag toen werden diezelfde erpelen gebruikt voor de friet te maken voor de kindervoorstelling, met zang en club. En in dit was ook, vroeger was het gewoon bij de onderdeel van de Oktoberfeest altijd een schommelmaat. Dan de weken van tevoren kosten dan een spul afgeven, wat verkocht werd en zo gaat. Die moorden door bijna gaat teruggekocht, het wordt ze zelf afgegeven, want dat gaat het in de gaten. Er waren heel veel ups en downs, zal ik maar zeggen. Heel veel promoties en ook degradaties. Voor stomme gelieken en we kregen Herten, de laatste wedstrijd hier op Boekel. Als tegenstander. Herten was in de wedstrijd iets beter dan ons, maar dankzij een gelijk spel kost het gelijk om een beslissingswedstrijd spelen in Leeuwen. Over een heel goede herinneringen aan hebben we vaste plek. We hebben door in de wedstrijd met 1-0 gewonnen. En dan was er feest op de boeken natuurlijk. Die graad hoofdzin toen de bijeen ging komen. En dan werden we voor de Italië zat en we hadden voor de boeken rondgereden. De Harmonie was dat toen ook geloof ik bij. In het team destijds waren door Tom Bekkers was er nog altijd bij, Wim Bekkers was er nog altijd bij. Van de jonge jongens, Koos Verhoots, Freddy Jansen, Jacques Vermeers was erbij, maar dat was toen in de beslissende wedstrijd was hij geblesseerd, dat is Freddy Jansen. De laatste jaren merk je dat er vooral jongens weer woning op de boekel kopen en die ook heel actief zijn in het verenigingsleven. Best veel veegt nog de carnavalsvereniging en zoals wat door de gemiddelde leeftijd van op dit moment is. Ja, dat is bijna een jeugdclub. Met in de 13 beurs al bij de Aier ongeveer. Over de kermis zitten, dat werd nog altijd gedaan. Zij in een andere vorm, helemaal met die grote buksen, maar 20 jaar geleden wie de charterie ermee stopte, toen over het jaar daarna zaten we in dezelfde café met 5 mannen, 6 mannen in het buffet. We hadden normaal een 100-150 rondlopen. En toen hebben we eens aangekeken, dat is het niet. Toenmalig kastelein Jan de Borde had een paar hangerbuksen aangeschaft. Leuk druk gewerkt is. En het jaar daarna hebben we dat met 6 man georganiseerd. En het was maar net zo druk als wie de charterie het organiseerde. Omdat ze op dat moment het 100-jarig bestaan gevierd hebben. Dat hebben ze toen ook nog gevierd samen met een Bondshuttersfeest. En volgens mij, uit de kop was het ook nog het 250ste Bondshuttersfeest. Dus het was eigenlijk een dubbel jubileum. Ja, aan het eind van het jaar was het afgelopen vanwege gebrek aan leden. Dat was best pijnlijk. Die hebben toen met de Limerick wat ze gewonnen hebben.
moesten ze met minimaal 12 man zitten om überhaupt met te kunnen doen aan mijn optocht en alles. Als ze niet met in zijn optocht, kon ze ook niet met zitten. En die hadden ze net die 12 man. Alleen ene, die niet metgelopen in de optocht. Dat was Sheikh Hendricks, dat was een mijnwerker. En die had toen in het zuiden, waar de Arie Limburger toen was, die had Kamerui getroffen vanuit de Koel. En dat was vergeten dat er met de optocht met moest gaan. Maar blijkbaar heeft later wie ze gewoon aan het zitten worden, aan het kavelen worden, wie ze dreigden te gewoon winnen. En het een van de concurrenten nog protest ingediend bij de jury van dat ze eigenlijk gedisqualificeerd moesten worden omdat ze niet met 12 man aan de optocht metgedaan hadden. En de jury heeft het toen opgelost door de boekel een boete te geven van, van 4 of 10 gulden. Ja. Dat waren B.R. Ronkers, de Smeet, Leij Peters, Sheikh Hendricks, wat ik net al noemde, Maan Beek, de kastelein, Drees van Peters, dat wist je dan alles is. En de Smeet, B.R. Ronkers, dat was de achteropschut. Dus die had echt het laatste bulk afgedaan voordat het er naar de boeken kwam. Hier, daar in Limburg is hier op de balans geweest, in 1959. Toen was ik 6 jaar. Ik heb het de dag van gisteren, dan moet ik het voorstellen dat die alles zit door dan haken. Ik zeg, die doen ze de fiets, ik weet het wat. Hartstikke vol. Er zaten allemaal vrouwen op die spek, Poolse, en ik weet niet of er ook Russische bij waren. En die kregen er kennis met en die hielpen die onderduiken. En onderduiken kostte alleen als ze wist dat ze te eten kreeg en verzorgd werden, dus een beetje. Ook van de spekgoed moesten die iedere dag naar Bezel lopen en loopgraven graven. Dus dat wordt iedere dag. Dus wie lang dat ze daar uiteindelijk hebben gezeten voordat ze gevlucht zijn, zal ik zeggen, dat weet ik niet. De Hupsdoeze Willem bijvoorbeeld, ja. Dat was ook, zeker geen doorsnee man. Doeze Willem, die woonde in dat aardhuisje wat er nog staat. Hè. En die had boven de kachel had een spreuk op een balk. En daar stond op, jagers hebben hier genoten dat de balken ervan bogen. Markante, doe ze wel op, dan. Ja, dat iedereen de boeken gekend in die tijd. Ja, je ook, toen nog, toen 3 wie zei, toen de soort al in het bejaardenhuis. Maar ja, ik kom nu altijd met jagen. Bejaardenhuis al soort. Ja, dan ging ik weer aan de deur. De soorters werden zwanger mee gehaald. En dat zorg ik je mag er weer bij. Een van de meest markante is natuurlijk Mathieu Wongens, Mathieu Mathieu. En dat is ook jaren voorzitter geweest van de Nijnbouwvereniging. En ik heb hem dus nog gekend wie een kleine buur was. Ja. En dat was inderdaad een hele opmerkelijke man. Ja. Ik zocht op die film in 1964 ook naar terug. Dat was oma Becker, zag ik dat maar even zeggen. Van, 2 deuren bij ons neven, daar wonen een Tonnelie en Ton en Bert, haar oma, oma Beckers. Dat was er een, die was zo fanatiek als het om die voetbalclub ging. En nog altijd, egal wat voor weer het was, in mijn herinnering althans, en of je altijd ze was, neven de kantje zo. Hè. En hij had een hele paardige stem. En dan reed je schabben voor die scheren, zo reed hij dan de hele tijd. Hè. Hoe denk ik eigenlijk aan Leij Slappers. Ja. Die toen een heel harde voorvechter was voor het Revelpad. En daar van alles voor heeft gedaan. En ik denk aan Piet Maassen. Die toch een belangrijke rol hier heeft gespeeld. Zowel aan de ene kant als aannemer en als werkgever. Maar aan de andere kant zeker binnen het verenigingsleven. En daar toch een grote rol heeft gespeeld. Nou, nee, had ik begin wat te maken omdat ik via de fractie Boekel
Dus heeft hij ook wel iets bij betrokken geweest, maar daar hebben we wel contacten mee gehad. En met name naar dat rijwielpad hebben we ook met hem samen ondersteund om dat voor elkaar te kunnen krijgen. En dat de carnavalsvereniging hem toen het rijwielpad heeft willen noemen. Maar dat mocht niet van de gemeente. Ik heb als voorbeeld bijvoorbeeld Ton Bekkers. Ik moet door even zeggen dat met name Wim Bekkers, de jaren hoe ik daar ook jaren samen met heb gespeeld, dat voor mij qua voetbal een geweldige speler was. Ik zeg altijd, als hij in deze tijd had geleefd, dan had hij betaalvoetbal kunnen spelen. Door even ook voetbal gerelateerd, Frits Engels, Pierre Engels, Geert Jansen. Met name 3 jongens die enorm veel voor de jeugd van Boekel het gedaan en ook bestuurlijk veel hebben gedaan voor de club. Dat vind ik wel voor mij, de personen die kernpie van de voetbalclub altijd betrokken. Ja. Als ik de beste voetballer van de Boekel moet kiezen, dat is met name Wim Bekkers. Dat was voor mij de beste, ik zeg niet voor niks, als hij deze tijd had geleefd, was hij met voetbal terechtgekomen. Ja, als ik aan markante, typische figuren, dan denk ik aan een Jantje van Telke. Met zijn doeven en dat was wel een kachel, maar dat was toch een apart figuur. Die samen met zijn zuster altijd gewoond heeft op de hoek van Ronderberg en met het Elterbaan. Doen ze wel vroeger. Daar aan de Gratenhof, dat hoesje door het Jägershoes, wie ze dat vroeger zag, gewoond heeft. Heel vroeger deden het, we straks over hadden, de Smeert, bij Ronkers. En, ja, zo iets wie Champ en zo gaat het slechter. En van Kabbel en Moeder. Kreeg ze altijd, als ze nog met ging, kreeg ze altijd een lolly of zo, of een snoepje of zo. Ik ken hem van vroeger herinneren. Vroeger had ze een Nober woonde naast de buren. En die grepen in als het nood was. Die brachten de kindjes naar de kerk wat gedoopt moesten worden. En die verzorgden een gedeelte dan ook van de mam die in bed lag op dat moment. En ja, dat deden de Nobers allemaal. De Noorderman, Jurgen Engelen was altijd bereikbaar. En ook bereden met te doen, Jasper de buurman. Even vrij vuil met. En als er geen toes was, door een man met hulp nodig kijken, komen hier die andere dames, zusters van Kok gekomen. En ja, dat was altijd, en we denken nog altijd nu al 50 hulp, mijn vader vrij vuil. Ja, je ook. Ja, vroeger werd na zo'n repetitie, bleef ze echt hangen en dat wordt dan voor heel veel ouderen ook de uitgangsavond. Ja. Er werd een putje bier gedronken. En ja, dat is nu allemaal verhangerd. Nu gaan ze aan de repetitie en dan gaan we weer vlot naar huis. Ze gingen zich zonjes wie heel jong was, echt na de mes gingen ze naar drinken. En er waren ook die boeren brachten dan de jonk met en dan werden bij champ moesten ze dan de jonk gesneden hebben. En dat soort dingen waren toen in die tijd ook. Dus de winkels waren open. Mijn moeder en ik woonden op Remun en die vonden het heel moeilijk om op de Boekel te aarden, want in Remun woonden slechte mensen. En doogden ze niet als ze uit de stad kwamen, maar ze had zich aardig gewend en op de les woonden ze heel gerig. En de mensen spraken haar allemaal, zelfs de huisdokter, spraken haar allemaal met moeder aan. En dat was een eer. En het wordt dus bijvoorbeeld ook zo, we hadden dus de winkel en daar moest mijn moeder in staan. En de buurvrouw, dat was Anne Vincent, die kwam zaterdags de erpelen en de groenten halen en die maakte ze schoon, zodat mijn moeder zonjes toch
eten kost koken dan voor ons. Zie hoe had geen tijd om dat soort klaar te maken. Ik zie helaas te veel mensen die hier komen wonen omdat die zo lekker rustig wonen is, ja. Maar voor de rest geen enkele betrokkenheid hebben met het dorp en nergens aan meedoen en nergens bij zijn en voor de rest ook nergens gaat vanaf weten. Nou, wat natuurlijk voor ons heel duidelijk veranderd is, toen 50 jaar geleden waren waarschijnlijk er min of meer een van de eerste mensen van buiten Limburg die hier kwamen wonen. En dat er in de loop der jaren toch wel veel mensen van buiten zijn gekomen. Ik denk dat er door de jaren heen toch op een x-aantal mensen zijn komen wonen die zich, voor mijn gevoel, gaat veel afzijdig houden van het gemeenschapsleven. Die puur wonen voor te wonen en verder zich nergens niet van aantrekken. Toen je er ook zat anderen die hier zijn komen wonen, die wel meedoen in het verenigingsleven. En dat vind ik wel wat jammer. Ja, nou goed, het was eigenlijk opkomen voor de belangen van de inwoners van Boekoe. En de fractie was eigenlijk opgericht, volgens mij door pastoor Koenen toen de tijd al, om te zorgen dat er nieuwe woningen zouden komen. En daardoor is waarschijnlijk de Armstrongstraat en de Heikamp als nieuwe woningen toegekomen. En wij zijn er toen, ben ik er later bijgekomen. En toen zijn we dus de belangen blijven behartigen van. En ja, goed, bij de buurtbus, rijwielpad en dat soort kleine zaken heb je dan een kleine rol mogen spelen. We hadden ook hier voor festiviteiten het jubileum van Truus Wuts toen ze 25 jaar in school was, van Wielmeuvels, het afscheid van de oude meneer Meuvels, het afscheid van juf Siebe, het trouwen van mij, het trouwen van de leerkracht die ik later bij mij kreeg. En dat werd altijd toch wel in de gemeenschap van Boeken gevierd. Toen juf Siebe het afscheid vierde, waren we met de kleuters boertjes en boerinnetjes. Dus dan werden de oudervereniging echt ingeschakeld. En die maakten de kleren voor de kinderen en voordrachtjes. Toen ik trouwde waren de kinderen allemaal ot en zien. Want ik was altijd iets van nostalgie. Ook de ouders heel actief met de veldboeketjes in de heen. Heel leuk. Toen Christian trouwde waren de kinderen allemaal kabouters van Rien Poortvliet, dat hadden we toen. Ook weer de ouders maakten allemaal de kleren voor die kinderen. Dus die waren wel heel erg betrokken ook. En die deden veel. En dat was ook Boekel met betrokken. Want met het afscheid van juf Siebe ook, die werden opgehaald, een optocht. Het hele dorp was er wel met betrokken. En ook bij het jubileum van juf Wuts, dan begon dat in de kerk hier, een dienst. En het was altijd wel een heel gebeuren van het dorp. In de kamp kan ik me vooral nog van herinneren destijds dat voerde onder in de kelder. Dat voerde over zijn geweest en muziek draaide en van allerlei dingen. En ik kan me van de kamp nog herinneren dat met name, ik dacht Frits Moors, dat de kerktrekker was van de kamp. Destijds. En zo was er nog meer bij betrokken. Volgens mij Fred Boontje, Frits Eiders, Annie Petersbeek in de kamp. Ik weet nog dat Leo Meuvels door wandschilderingen heeft gemaakt. Dat was voor ons eigenlijk een alternatief voor de VU in Zwanen, wat er was. Ja, wat betekent de Boekel voor mij? Dicht toegesvuld. Meer kan je er niet van maken. Lekker toegesvuld, ja. Op die gemaakt vullen, lekker wonen. Ja. Over de Boekel denk ik, dat is heel wat goed. Ik vind de Boekel nog altijd, nog zoveel jaar, prachtig. Altijd nog, echt. De leefbaarheid van de Boekel is. Die is altijd geweest en die zal er ook altijd blijven. Verenigingsleven, ook al is het nu zeker door de corona allemaal wat minder geworden. Het is er nog allemaal, ja. Maar dat is de ene kant wat we hebben gezien. Andere kant, en dat ben ik eigenlijk erg blij voor de gemeenschap Boekel, is dat veel jongeren
die een aantal jaren weg zijn geweest en nu zo'n gezin hebben gesticht en zelf ook kinderen hebben, dat ze weer terugkomen hier naartoe. En dat is natuurlijk voor de gemeenschap fantastisch, want daardoor bouw je weer terug naar het verleden en je bouwt weer daardoor naar de toekomst toe. Ik ben ervan overtuigd, zeker als ik zie wie voor jeugd dat er nu in het dorp blijft wonen of terugkomt, dan ben ik ervan overtuigd dat het gemeenschapsleven nog wel lang, misschien zonder verenigingen of minder verenigingen of zonder school, dat weet ik niet. Ik ben er wel van overtuigd dat een bepaalde binding toch met de boekrol, ja, dat blijft bestaan en de mensen wat dat hebben, die blijft het gemeenschapsleven toch ook wel, denk ik,